Het is 4 uur, er is het Frieske Nijs. Goedemiddag. Bij onderwijsbegeleidingsdienst Cedin in Drachten maakt een treddenpad van het personeel eruit. 56 medewerkers krijgen noodien om slimmer vat te komen. Cedin hoopt het zo beter concurreren te kennen op de vrije merk van onderwijsadviseurs. Je hebt net altijd de keus, je moet je aanpassen. Dus nogmaals, ik ben gerust op je meesken. Het moeit me dat we een aantal gaan laten maken. Maar als je niks doet, dan keert het van de hele boel verkeerd. En als wij het erop pakken, dan hebben wij hier meer meesken werkers nou. De vakbonden binnen kritisch over de plan om vaste medewerkers aan te zien flexibele constructies waarom te krijgen. Justitie wist dat de ex-vriendinnen van de verdachte van de Brandstichting in de Begonia-straat in Ljouwert toch in bedriegen waard. De ex-vriendinnen en haar nieuwe partner waren op het moment van de Brandstichting net thuis. De 22-jarige verdachte zit vanwege drugssmokkel in de Veensnis in Venhuizen, maar wie het oude weekend op proefverlof. Justitie wist van de bedreiging zonder het adres van de ex-vriendinnen. De man zal je varing kwart en ik voor de rechter verschijnen matten, maar justitie kon net voortendagelijks maatregels nemen. Het betrof drugshandel, waarvoor hij veroordeeld is. En dan heeft niet te maken met betrokkenen, met aangevers. En wij wisten daar dus verder niks van. We konden meestal verder niet op de hichte stellen. Er is op een verdachte onhouden in de zaak van de Riege container- en coniferenbrand in de Wieken in Drachten van Vliegenier. Het gaat om een 24-jarige man uit Drachten. In januari binnen al 2 orenmaalje veroordeeld voor de containerbrand. Maar de brand ging terug. En dus kwam deze tredde verdachte in beeld die los van de oren 2 opereerde. Bij de containerbrand binnen containers achter huizen in brand stutsen. Bij de brand roen huizen skiën op en baanden een auto en een camper uit. De politie neemt het een wonder dat er geen slachtoffers vallen binnen. Door anonieme tips heeft de politie Friesland Vliegenier Santje verdachten aanhouden en 16 zaken oplost. Maar ik hoor binnen bij de anonieme meldlijn 344 tips binnenkomen over Frieske gewelds- en misdaadzaken. En dat binnenkrijgt wat meer als in 2010. 2/3 van de tips hier te krijgen met hennepkwekerijen en de verkeer van soft- en harddrugs. Terwijl de tips binnen in Friesland verskaten hennepkwekerijen oprollen. De gemeente Ljouwert stiet er financieel goed voor, dat staat het college van B&W. Door consequente bezuiniging zit de verwachting dat de gemeente in 2015 €6,7 miljoen in de plus stiert. Daarmee heeft Ljouwert een buffer opbouwd voor mogelijke extra bezuinigings van het Riek. De verwachting is wel dat meer ambtenaren haar een baan kwijtraakt zullen. De komst van Marco van Basten naar SC Heerenveen heeft heel wat reacties losmaken. Zowel in de selectie van de voetbalclub als bij gewoon supporters. We zijn heel tevreden met de naam Marco van Basten natuurlijk. Ik heb al heel veel reacties gehad uit België. En ja, ik kijk er echt naar uit om te kunnen laten zien aan die man wat hij kan. Bij iedereen komen herinneringen naar boven en beelden van goals en wedstrijden. Dus dat is, ja, dat is speciaal. Het is wel even een schrikken natuurlijk. Hè. Je verwacht je toch eigenlijk een trainer op een hoog niveau. Maar ja, dus alles in. Ik vind het wel een gewaagde greep. Als speler werd een magnifieke voetballer. Maar als trainer, ja, wat had er nou eigenlijk bereiken? Fjouwer hier in Nederland elftal, maar dat weekend echt best baarlijk. Dus ik hoop dat er een goede seizoen bij Heerenveen eruit. Het kruiend ijs komt eraan. Bij Hilpen luidt het op gewoon plakken al een meter de wal op. Staargewoon kroept het ijs vanuit de IJssel maar het laan op. Gevaarlijk is nog lang het, maar mooie plaatsjes jouwt het wel, vind ik gewoon Hilpers. Ja, het is natuurlijk best bijzonder om te zien. We hebben al jaren niet zoveel ijs gehad. En zeker geen kruiend ijs. Ik woon hier 10 jaar in Friesland, of hier in Hinderlopen dan. Ik heb het nog nooit meegemaakt. Dus je zit er echt op te wachten? Ik zit er echt op te wachten. Spannend, hè? De grootste aanval van het kruiend ijs wordt van het weekend op de Friese kust verwachten. De wind draait dan uit het zuidwesten. Hel het aan, want het krijgt zon. Dan bestuurt dan nog het waarbericht. Joen vannacht ruint het. Er stiert een krijgt rond Hudden noordwestenwind en het wordt 4 graden. Wanneer eerst nog ruin of wiert het sneeuwen en dan kleert het uit het westen eerst een waai op en dan krijgen we de zinnen erbij. Het wordt morgen gratis 5, 6. En ons af hier deze jood, dadelijk hier heer en een aflevering van Meesken. En ik meld me bij meer Fries Nijs aan om 6 uur.